We hebben nu dus het mengproces gehad en dan gaan we naar het kneedproces. En dan zal ik even voordoen hoe we dat gaan doen. Ja, dit zie je niet elke dag inderdaad. Het is in een andere taal, dat is heel moeilijk voor woorden, maar gelukkig heb ik daar een vertaler tot beschikking. Maar dan merk je toch dat bepaalde woorden heel anders overkomen. We zijn nu in het Ja, aan het in brood maken. Als dat maar goed gaat. Brood, we gaan toch echt vlaai maken? Ja, dat is echt een Limburgse vlaai natuurlijk, met echt Limburgse producten allemaal. Dus het is heel anders voor iemand uit China natuurlijk. Maar dat is dus wat we gaan maken, een Limburgse vlaai. Is het moeilijk? Kunlan吗? Het is een beetje moeilijk, want je moet het snel op het bord zetten, en dan moet je het weer opnemen. Is een beetje moeilijk, want zonder ervaring. De les vlaai maken is onderdeel van een Chinees wetenschapsprogramma voor kinderen. Ruim 6 miljoen Chinezen kijken het tv-programma en zien dus ook een stukje Maastricht terug, want er stond meer op het programma. Ik vroeg, jullie vandaag wat activiteiten? 今天早上我们是去参观了就是圣彼得罗城堡。 De Sint-Pietersberg en de Limburgse vlaai, exportproducten van Maastricht.